zit met Sven Voeven samen op dit project ECCO. Het is een onderwijsgebouw dat onder andere collegezalen huisvest en allerlei soorten studiewerkplekken. Dus het is een mooi en bijzonder project waar ik op zit momenteel. Wat ik ook heel bijzonder vind aan het gebouw is dat het een van de meest duurzame projecten van CRE is. Wij hebben de ontwerpers bijvoorbeeld gevraagd om een energie-neutraal gebouw en zij hebben ons een energieleverend gebouw gegeven. Met name dankzij onder andere de PV-panelen die op het dak van het gebouw komen te staan. Wat ik echt uitdagend vind aan dit project is dat je moet schakelen op allerlei verschillende niveaus. Dat is strategisch, tactisch, operationeel, iedereen op één lijn krijgen. Daarnaast zijn er heel veel aandachtsgebieden, sowieso de grote aspecten, maar ook veiligheid, transport, logistiek, maar ook de communicatie naar de omgeving toe, naar alle andere faculteiten toe. Dus ja, het is heel divers en dat maakt het werk ook zo leuk. COVID heeft natuurlijk hier ook zijn effecten. Zo kan je voorstellen dat studenten die normaal gesproken tentamens en colleges op de campus hebben, dat nu allemaal online thuis in hun eigen appartementje hebben. Zo ook in appartementen naast de bouwplaats. Dus dat vraagt om een andere manier van werken ook voor ons. Extra communicatie, extra maatregelen. ECCO zou volgend jaar december bouwkundig worden opgeleverd. En ja, ik verwacht tot die tijd nog heel veel te gaan leren.